Zeg maar of Friesen irritant waren? Of, ja, ik weet het niet. Achter jou Friesen en Wageningen of het integratie is of irritatie? Maar goed, dat is gewetensvraag. Jij drukt op een knop. Nou, als jullie allemaal Fries met elkaar gaan praten, voor mij is het geheimtaal. Oh, ik heb niks meer. Stop. Ja, Friesen zijn absoluut niet irritant. Ze zijn echt gewoon geweldig. Het is een toevoeging. Ze dragen ook een rood hart toe aan Wageningen. Sorry, hebben jullie nog een plakband? Ja, natuurlijk hebben ze een plakband. Natuurlijk zeggen ze ja. Ik bedoel, ze hangen gewoon posters op. En dan helpen wij ze. Het is gewoon een interactie die echt heel prettig is. Is hij al bijna over? Ja, bijna. Hello. Hi. I want today to be good weather. Something like that. Okay. And then